Woensdag wordt voor de 10e keer de Limburg Export Award uitgereikt door minister Ploemen van Buitenlandse Handel. 3 bedrijven zitten in de finale. Bruinzeel Storage Systems, ETF Machinefabriek en Monteer Process Technology. Vandaag het 3e portret van Monteer Process Technology uit Zevenum. We staan hier bij een container die gebruikt wordt voor de opslag van nucleaire harsen en die zijn weg vindt naar China. Monteer Process Technology werkt vanuit Kronenberg. Het bedrijf is al 35 jaar internationaal actief. Monteer is een dochterbedrijf van de Manders Groep. De Nederlandse markt is voor het bedrijf uit Kronenberg te klein om te kunnen doorgroeien. Daarom een sterke oriëntatie op het buitenland. Eerst Europa, daarna volgden de Verenigde Staten en Azië. Bij Monteer werken zo'n 50 mensen, inclusief een eigen verkoopteam dat over de hele wereld reist. Milieubewustzijn en maatschappelijk ondernemen spelen een belangrijke rol in het bedrijfsbeleid. Wij zijn een machinebouwer die installaties aan machines bouwt voor de chemische, de nucleaire industrie en de farma-industrie. Waarbij de nadruk de laatste jaren steeds meer komt te liggen op deelnemen in de nucleaire industrie. Monteer verzorgt daar een aantal oplossingen die te maken hebben met het scheiden van nucleair afval, het verbranden van nucleair afval of het transporteren van nucleair afval. En op al die gebieden zijn wij op dit moment actief op meerdere plekken in de wereld. Export is bij ons eigenlijk de belangrijkste pijler van het bedrijf. Zo'n 80 tot 90% van onze producten vindt de weg naar het buitenland. Je moet denken aan landen binnen de gehele Europese Unie, waarbij Duitsland en België op het moment voor ons belangrijke partnerlanden zijn. Onze producten gaan ook naar China in meerdere mate in de laatste jaren. Verenigde Staten, het Verenigd Koninkrijk. Het begint al in je eigen organisatie. Je moet ervoor zorgen dat de kennis en kunde binnen je bedrijf goed op orde is. Een bedrijf als Monteer is breed afgestempeld in de markt en we hebben te maken met heel veel wetten en regelgeving. Culturen in andere landen waar je op in moet stellen. Zo waren we eens in Slowakije te gast en we bestelden daar een taxichauffeur. We hebben de taxi besteld voor 5 personen. Dan krijg je toch de vraag, is het in of exclusief de chauffeur? En op die manier moet je altijd op je hoede zijn als je toch zaken doet in het buitenland. Achter de vraag kan altijd nog een vraag zitten die je niet verwacht. Gaandeweg het traject van ontwikkelen dat wij hier doen, stuit je natuurlijk op andere vraagstukken. Het kan ook zo zijn dat de klant jou gaat controleren. Welke certificaten heb je in huis, welke toelatingen heb je. Hoe ziet jouw financiële huishoudboekje eruit? Dat is vaak ook belangrijk voor een klant te weten als ze met je zaken gaan doen. Verder moet je goed rekening houden met de transittijden van je producten. Als je dus bijvoorbeeld naar China verscheept, moet je er goed rekening mee houden dat de transittijden lang zijn en de inklaringsprocedures in het land waar de producten naartoe gaan kunnen ook langer in beslag nemen als dat je hier gewend bent. Dat zijn allemaal zaken waar je rekening mee moet houden. Dat was Monteer Process Technology uit Zevenum, een van de 3 finalisten van de Limburg Export Award 2015. Woensdag weten we wie de winnaar is.